Welkom alle to de vrije praktische Jittoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en vandaag wil we leren van veschiedne Wäaj over de Dräd te holen. We hebben but nu al verschiedene kaarten geleerd en zijn Dräd meer te leren van welke maten topgesteld zum Leiderdag spelen. But nu hebben we hauptsächlich van de linkje hand geredet. Vandaag wil we over van de rechte hand reden, wils door zijn vele verschiedene Wäaj over de Dräd te holen. Over de Dräd holen geht op een notensysteem te schrijven, zoals we al geleerd hebben. Hier wijst dat we zullen op de viertelnoten klimperen, oder 4 mal an eine Mut. En dan deel we bloos raufholen zum de Dräd spelen. 1, 2, 3, 4. Wanneer we ook napholen over de Dräd en op de achternoten ook spelen, kunnen we 2 mal zoveel kjlimpren, zoals dit. 1 en 2 en 3 en 4 en 1. Hier wordt het wichtig zijn dat je hang nu gelaten en gelassen blijven. Wanneer we dat verstaan op de achternoten klimperen, kunnen we dat wada ändern. Liever als op jede noot over de Dräd holen, kunnen we welke noten uitlaten. Zou dat nu zijn op welke noten en slee ik wil klimperen, en wie worden dat zijn kan, wel dat schaft. 1, 2 en 3 en 4 en 1, 2 en 3 en 4 en. We kunnen ook andere slee uitlaten. 1, 2 en 3 en 4 en 1, 2 en 3 en 4 en. Dit zijn al aardige Wäaj zum Kjlimpren. En wanneer je dat zelfs weer studeren, worden je nog vele andere Wäaj uitvinden. Alles wat nu heeft met 4/4 muziek te doen. Wel moet we kjlimpren voor 3/4. Maar nu hebben we wada bloos raufgeholt, zoals dit. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Wanneer we wada napholen en op alle achternoten spelen, geht sich dat zo als dit. 1 en 2 en 3 en 1 en 2 en 3 en. We kunnen wada krijg dat doen als eerst, wo we verschiedene van deze slee uitlaten. 1, 2, 3 en 1, 2, 3 en 1. Oder zoals dit. 1, 2 en 3 en 1, 2 en 3 en 1. Er is nog een bijzondere weg waar vele Jittoa-spelers dan over de Dräd holen. En dat is zum eerst een van de leege noten plekken, dan kjlimpren, nog een noot plekken en wada kjlimpren. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Wanneer we zoals dit spelen, moeten we verstaan welke noten we moeten tussenin plekken. Wel we dit nu zijn met de C-kaart. We vangen aan met de grondtoon, dan spelen we de kaart. Dat nächste dat we meest immer de 5e noot opspelen. Wanneer we optalen, weten we dat de 5e noot en de C-toonladder is G. We kunnen entweder de G-droet dat nächste plekken, oder de leege G-noot op de I-droet spelen. Wanneer we zo willen spelen, moeten we ook dan onze 4e vinger gebruiken. Wanneer je dat weer interesseert, kan je dat ook uitvinden waar de leege noten toepassen met al de andere kaarten en met de strommelmodels. Wanneer we met 3/4 willen ook zo als dit spelen, is dat nog helemaal einfach. Dan moeten we bloos eenmaal plekken en 2 mal kjlimpren. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Wann je eerst haben geleerd wat te Kjlimpren, kan we dort even Karten switchen on beam über de Dräd holen. Wir sind al viele verschiedene Wege von Kjlimpren übergegangen. Zum dit even sind hier gewisse Melodien, die wir kann durchspielen. Wir wollen diese Melodien taub durchspielen und je kann dann auch even über de Dräd holen an verschiedene Leiter. Diese Melodien sind hier zum helpen diese Kjlimpren Models lernen in even. Aber mit den meisten Leiter sind die nicht geschrieben. Zum mit Leiter mitspielen, muss wir bloß die Models verstehen und selbst taubstellen mit den Leiter. 1 2 3 4 2 en 3 en 4 en 1 2 en 3 en 4 en 2 en 3 en 1 2 3 4 1 2 1 2 3 1 2 3 Sei Dankeschön für das Tausein und für interessiert sein an diese plottige Jittoa-Lektionen auf YouTube. Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr jeweilig den roten Subscribe-Knopf drücken, sodass ihr dort leicht antwortet, wenn die nächste Jittoa-Lektion ready ist. Wada Dankeschön, Gottes Segen mit euch allen.